أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag zal ik 2 expedities noemen. De eerste is de expeditie van Badrul Mawid, die plaatsvond in 4 Hijri. Deze expeditie staat bekend als de expeditie van Badrul Mawid, Badr al-Thaniya, Badr al-Akhira en Badr al-Sughra. Er zijn verschillende overleveringen gevonden met betrekking tot de datum van deze expeditie. Volgens Ibn Hisham en Ibn Ishaq vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam richting Badr in de maand Shaban 4 Hijri. Volgens Waqidi vond deze expeditie plaats in 4 Hijri, bij het zien van de maan van Dhul Qa'da. Van de 1e tot de 8e van Dhul Qa'da werd er een markt gehouden in Badr. In een andere overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok richting Badr in Shawwal. Dat wil zeggen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Medina vertrok en Badr bereikte in de nacht van de waarneming van de maan van Dhul Qa'da. In ieder geval, in overeenstemming met deze 3 overleveringen, vond deze expeditie plaats in 4 Hijri. Al zijn er wel verschillen per maand. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu heeft ook over deze expeditie geschreven dat toen het einde van Shawwal naderde in 4 Hijri, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Medina vertrok met een groep van 1500 metgezellen. De oorzaak van deze expeditie was dat toen Abu Sufyan bin Harb terugkeerde van de slag van Uhud, hij luid verkondigde dat we elkaar het komende jaar zullen tegenkomen in Badr al-Safra. Badr is ook bekend als Badr al-Safra. Op de vraag of daar een strijd zal plaatsvinden, instrueerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Umar om hem te vertellen dat we dat zullen doen, insha'Allah. Allama Baidawi heeft geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf antwoordde, insha'Allah. Badr is een bekende bron tussen Mekka en Medina, gelegen tussen de vallei van Safra en 4 andere plaatsen. Badr ligt in het zuidwesten van Medina op een afstand van 150 kilometer. Dit is de locatie in het tijdperk van onwetendheid werd hier vanaf de 1e Dhul Qa'da 8 dagen lang jaarlijks een groot festival gehouden. Abu Sufyan deed deze verklaring alleen uit arrogantie. Maar toen de afgesproken tijd naderde, begon Abu Sufyan de strijd uit de weg te gaan. Hij bleef echter doen alsof hij een groot leger verzamelde en van plan was een aanval op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te lanceren. Hij deed dit zodat dit nieuws de mensen van Medina zou bereiken, evenals de andere regio's in Arabië, om daarmee de moslims bang te maken. Gedurende deze periode reisde een persoon die behoorde tot de stam van Banu Ashja, Nu'aym bin Mas'ud, naar Mekka. Later accepteerde hij de islam. Hij ontmoette daar Abu Sufyan en zei: ik ben naar Mekka gekomen om u te informeren over de voorbereidingen van de moslims.
Ik heb persoonlijk gezien dat ze talloze wapens, kamelen en paarden bezitten. Ze hebben ook hun bondgenootstammen erbij gehaald en zijn klaar om een woeste aanval te lanceren. Kijk, jij hebt persoonlijk opgeroepen tot een strijd en nu is de afgesproken tijd nabij. Toon daarom je vaardigheden op het slagveld. Abu Sufyan ontweek de zaak en zei: O Noaim, jij weet dat er hongersnood heerst in ons gebied en het heeft al een hele tijd niet meer geregend. De waterreservoirs staan droog en er staat niet eens een grassprietje in de weilanden voor het vee en de dieren die voor transport worden gebruikt. Overal worden mensen geconfronteerd met financiële problemen. Daarom is het verstandig dat we ons hier nu op concentreren. En jij kunt daarin een sleutelrol spelen. Hij vroeg hem om hulp. Ga naar Medina en geef ze overdreven informatie over onze vastberadenheid en individuele kracht. En maak het bekend, zodat de moslims in verwarring over ons blijven en ze uit angst niet naar Badr toekomen. Noaim zei: wat geef je mij ervoor terug? Abu Sufyan bood 20 kamelen aan, die Noaim graag accepteerde, zeggende: geef deze beloning aan Suhail bin Amr en ik zal mijn weg banen voor deze taak. Suhail was zijn goede vriend. En Noaim bereidde zich voor om te vertrekken, zodra hij gerustgesteld was. Hij kreeg snel de kamelen, zodat het plan zo snel mogelijk kon worden uitgevoerd. Noaim vertrok richting Medina. Hij voerde Umrah uit, hield zijn hoofd geschoren en snelde naar Medina. Hij wilde Medina onmiddellijk bereiken, voordat het moslimleger van daaruit kon vertrekken. Toen hij Medina bereikte, waren de moslims volop bezig met de voorbereidingen voor hun jihad. Ze vroegen hem: Noaim, waar kom je net vandaan? Hij antwoordde hen: ik kom uit Mekka en heb Umrah verricht. Ze zeiden toen: dan zul je op de hoogte zijn van de plannen van Abu Sufyan. Hoe zijn zijn voorbereidingen op de strijd? Hij antwoordde: Abu Sufyan heeft vele legers verzameld en hij verzamelde heel Arabië aan zijn zijde. Hij overdreef het enorm. Hij komt met zo'n groot leger dat jij het niet aankunt. Luister naar mij, je moet in Medina blijven. Verlaat Medina niet om te vechten. Hij zal met zo'n groot leger aanvallen dat je er alleen van gered kunt worden als je vlucht. Jullie leiders zullen worden vermoord. Mohammed sallallahu alaihi wasallam zal zelf niet in staat zijn zich te herstellen van de verliezen. Wil je Medina verlaten om met de dood geconfronteerd te worden? Het is jammer dat je zo'n vreselijke beslissing hebt genomen. Bij God, ik geloof niet dat iemand van jullie het zal overleven. Hij sprak wanhopige dingen, zodat ze bang zouden worden. Hij heeft de werkelijkheid zo verdraaid dat hij soms het grote aantal soldaten van het leger van Abu Sufyan noemde. Op andere momenten vermeldde hij hun wapenvoorraden of de ijver van de leiders van de Quraysh en soms prees hij hun gevaarlijke strijdplannen. Hij voerde de missie zo vakkundig uit dat binnen een paar dagen de sfeer in Medina was vergiftigd met angst en ongerustheid. Het kattenkwaad van Noaim bin Masoud bleek succesvol en de moslims met een zwak geloof werden werkelijk door angst getroffen als gevolg van zijn geruchten, tot het punt dat waar ze ook maar over zouden spreken, het een bevestiging zou zijn van wat Noaim bin Masoud had gezegd. Elke zitting zou gewild zijn met de vermelding van het dappere leger van Abu Sufyan en zijn angstaanjagende plannen. Toen ze deze toestand van de moslims zagen, konden de Joden en de hypocrieten hun vreugde niet bedwingen en zij brachten elkaar de blijde tijding dat de volgelingen van de islam nu van de aardbodem zouden worden weggevaagd. Tijdens deze toestand in Medina presenteerden Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar zich voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah de Almachtige zal de overwinning schenken aan zijn religie en zijn profeet sallallahu alaihi wasallam eren. Wij hebben onze mensen een belofte gedaan en die belofte willen we niet breken. Zij, namelijk de ongelovigen, zullen het laf vinden als wij niet het slagveld opgaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam moet voortgaan in overeenstemming met zijn belofte. Bij God, dit is beslist beter. De
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was blij deze gevoelens te horen en zei: bij het wezen in wiens hand mijn leven is, ik zal zeker verder gaan, ook als er niemand is die zich bij mij voegt. Na getuige te zijn van deze vastberadenheid, wilskracht en standvastigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, verdween de staat van angst en ongerustheid bij de moslims volledig en ze begonnen zich opnieuw met ijver en vurigheid voor te bereiden. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook geschreven over deze expeditie van Al-Ma'id, waarin staat: ondanks de overwinning bij Uhud en een strijdmacht van deze omvang, was Abu Sufyan's hart bang. En ook al was hij uit op de vernietiging van de islam, hij wilde de moslims niet confronteren totdat hij een grotere strijdmacht had verzameld. Als zodanig was hij nog steeds in Mekka, toen hij een man met de naam Nu'aym, die tot een neutrale stam behoorde, richting Medina stuurde en hem nadrukkelijk instrueerde dat op welke manier dan ook hij de moslims moet intimideren en bedreigen en verzonnen verhalen bedenken om hen ervan te weerhouden oorlog te voeren. Vandaar dat deze persoon naar Medina kwam en het verzinnen van valse verhalen over de voorbereiding, kracht, ijver en woede van de Quraysh creëerde een staat van onrust in Medina. Dit werd in zo'n mate uitgevoerd dat verschillende mensen met een zwakkere instelling angst begonnen te koesteren door deel te nemen aan de ghazwa. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam moedigde de moslims echter aan om verder te gaan en in zijn toespraak verklaarde hij: we hebben de uitdaging van de Quraysh al aanvaard en we hebben beloofd bij deze gelegenheid op pad te gaan. Daarom kunnen we niet meer terug. Zelfs als van mij wordt verlangd dat ik alleen ga, zal ik standvastig blijven in het aangezicht van de vijand. Het gevolg was dat de angst bij de mensen werd weggenomen en ze raakten bereid om te vertrekken in het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met grote ijver en oprechtheid. Ze begonnen zich opnieuw voor te bereiden. Hoe dan ook, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde dat Abu Sufyan zijn leger had verzameld, benoemde hij Abdullah bin Ubay bin Sulul, de zoon van het hoofd van de hypocrieten, Abdullah bin Ubay, die een oprechte en toegewijde en sterke gelovige was, als plaatsvervanger in Medina in zijn plaats. Volgens één overlevering benoemde hij Hazrat Abdullah bin Rawaha tot plaatsvervanger. Het is als het ware mogelijk dat beiden als bewindvoerder voor verschillende taken zijn aangesteld. Het zou ook zo kunnen zijn dat de vertellers niet zeker wisten welke Abdullah het was. Sommigen schrijven Abdullah bin Abdullah en anderen schrijven Abdullah bin Rawaha. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk zijn banier aan Hazrat Ali en vertrok met 1500 metgezellen richting Badr. Dit leger bestond uit 10 cavaleries. 1 paard was voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, terwijl de anderen bij Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Abu Qatada, Hazrat Sa'id bin Zaid, Hazrat Miqdad bin Aswad, Hazrat Khabab bin Mundhir, Hazrat Zubair bin Awam en Hazrat Ubada bin Bishr waren. De moslims vertrokken met hun handelsrijkdom naar Badr. De maan van Dhul Qada was verschenen toen de moslims het slagveld van Badr bereikten. Als het zorgvuldig wordt geanalyseerd, gingen de moslims erop uit om te vechten en het hoofd te bieden aan Abu Sufyan. Maar het meebrengen van ook hun handelsrijkdom en bezittingen geeft aan en bewijst hun standvastigheid en vastberadenheid. Het is mogelijk dat dit gebeurde op instructie of aanwijzingen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat ze vertrokken met hun handelsgoederen, zodat als Abu Sufyan niet zou komen opdagen om te vechten, of als hij zou komen opdagen, zou hij een bittere nederlaag ervaren en vluchten. Op die data vond daar een carnaval plaats, dus de moslims konden handel drijven en ervan profiteren. En in werkelijkheid is dit wat er gebeurde. Zoals beloofd zette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn kamp op in Badr, in afwachting van Abu Sufyan, toen Makhshi bin Amr Damri naar hem toekwam. Hij was het hoofd van de Banu Damra-stam. En in 2 Hijri had deze stam een pact gesloten met de moslims, dat ze de Banu Damra-stam niet zouden aanvallen. In ruil daarvoor zou de Banu Damra-stam niet optreden tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, noch deel uitmaken van enig plan, noch zijn vijanden helpen. Hij zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, ben je naar deze bron gekomen om tegen de Quraysh te vechten?
Uit deze woorden heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begrepen dat deze persoon een neiging tot de Quraysh had. Hij zei, ja, o broer van Banu Damra, als je wilt, kunnen we ons wederzijds vredesverdrag beëindigen en wij zullen ook tegen jou vechten, totdat de Almachtige God tussen ons beslist. Makhshi antwoordde, o Mohammed sallallahu alaihi wasallam, we hebben geen wens om met je te vechten. Met wijsheid en moed maakte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens deze ontmoeting duidelijk aan deze stam dat het staakt het vuren tussen hen niet gebaseerd was op enige lafheid of zwakte. Op deze manier was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in staat om wijselijk en met succes indruk te maken van de kracht en moed van de moslims over de verschillende stammen, die hen na de slag om Uhud als zwak beschouwden en plannen begonnen te maken om hen aan te vallen. In overeenstemming met hun belofte bereikten de moslims het slagveld van Badr. Maar aan de andere kant zei Abu Sufyan tegen de leiders van Mekka, we hebben Nu'aym bin Mas'ud gestuurd en hij zal de moslims ervan weerhouden daarheen te reizen. Hij doet zijn uiterste best, maar we zullen voor een nacht of 2 vertrekken, voordat we terugkeren. Als Mohammed sallallahu alaihi wasallam niet op reis gaat, zullen we rustig zeggen dat we gekomen zijn. Maar Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen kwamen nooit opdagen, waardoor we de overwinning behalen. Maar als zij toch uitgaan, zullen we het excuus presenteren dat dit een jaar van droogte is. En het zou ons beter uitkomen in een jaar vol groen. Door dit te zeggen, zullen we terugkeren. De Quraysh zeiden dat dit een uitstekende suggestie is. Hierna, onder het bevel van Abu Sufyan, verliet het leger van de ongelovigen Mekka en telde 2000 man en beschikte over 50 paarden. Het leger kampeerde bij een bron genaamd Majanna in Mar al-Zahran. Mar al-Zahran ligt ongeveer 22 kilometer ten noorden van Mekka. Als gevolg van de hongersnood waren de financiële omstandigheden van de Quraysh in werkelijkheid zeer nijpend en hun inkomsten waren verminderd en dus werden ze geconfronteerd met grote moeilijkheden om de afgesproken bestemming te bereiken op de afgesproken tijd, namelijk Badr. Maar uit angst voor schaamte besloten ze hun kamp op te slaan. De commandant van hun leger was moe en ontmoedigd vanaf het moment dat hij Mekka verliet. Hij dacht voortdurend na over de aanstaande strijd met de moslims en zou beven bij de gedachte aan hun macht. Toen hij Mar al-Zahran bereikte, verloor hij alle moed en begon excuses te verzinnen om terug te keren. Uiteindelijk ging hij tussen zijn leger staan om hun terugkeer en de redenen daarvoor aan te kondigen. Hij zei, o Quraysh, het is beter voor je om de strijd aan te gaan in een jaar dat welvarender en groener is, zodat je ook je dieren kunt laten grazen en ook van hun melk kunt drinken. Op dit moment worden we geconfronteerd met een hongersnood. Daarom keer ik terug en jullie moeten ook allemaal terugkeren. Zonder deze beslissing van Abu Sufyan in twijfel te trekken, keerden ze allemaal terug en geen enkele van hen kwam met het voorstel om hun reis voor te zetten en om de moslims te bestrijden. Hieruit blijkt dat het hele leger onder de indruk was geraakt van de macht van de moslims. Zoals beloofd bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 8 dagen in Badr in afwachting van Abu Sufyan en keerde daarna terug naar Medina. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht voor deze ghazwa in totaal 16 nachten buiten Medina door. De vijand was niet in staat hen uit te dagen en werd buitengewoon vernederd, terwijl de moed van de moslims sterker werd. Sommige van de ongelovigen uit dit gebied waren geneigd tot de Quraysh van Mekka. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam drukte met grote moed zijn vastberadenheid en standvastigheid uit, en ook zij werden voorzichtig. Sommige kooplieden van Badr reisden nadat ze hun werk hadden afgerond naar Mekka en informeerden Abu Sufyan in detail over de sterke positie van de moslims. Abu Sufyan en zijn kameraden schaamden zich vervolgens buitengewoon voor hun lafheid en schending van hun belofte. Hoewel er geen fysieke strijd plaatsvond in deze ghazwa, werd de eer en vastberadenheid van de moslims versterkt en ze overweldigden de vijand nog meer. In verband hiermee heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok vanuit Medina met 1500 metgezellen en aan de andere kant vertrok Abu Sufyan vanuit Mekka met zijn 2000 krijgers. De kracht van God was echter zo groot dat de moslims Badr volgens hun belofte bereikten.
Maar het leger van de Quraysh kwam op enige afstand naar buiten en trok zich vervolgens terug naar Mekka. Het verslag is dat toen Abu Sufyan hoorde van het falen van Noaim, hij bang werd in zijn hart en nadat hij een eind had gereisd, trok hij zich terug met zijn leger en instrueerde hen: dit jaar is de hongersnood zeer ernstig en mensen worden geconfronteerd met financiële problemen. Daarom is het op dit moment niet verstandig om te vechten. We zullen Medina met grotere voorbereiding aanvallen als er een tijd van welvaart aanbreekt. Het moslimleger bleef 8 dagen in Badr en aangezien daar elk jaar een carnaval zou plaatsvinden aan het begin van Dhul Qa'da, hielden tijdens het carnaval veel metgezellen zich bezig met handel en konden aanzienlijke winsten genereren. In feite is het zo dat tijdens deze 8 dagen gedurende zakelijke onderneming ze in staat waren hun startkapitaal te verdubbelen. Toen het carnaval ten einde liep en het leger van de Quraysh niet arriveerde, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Badr en keerde terug naar Medina. De Quraysh keerden terug naar Mekka en begonnen zich voor te bereiden op een aanval op Medina. Om een einde te maken aan hun verlegenheid en schade toe te brengen aan de moslims, troffen de Quraysh opnieuw voorbereidingen voor een strijd. Dit was dus het uiteindelijke resultaat van deze ghazwa. De volgende expeditie is Dummatul Jandal. Deze vond plaats in Rabiul Awwal 5 Hijri. Dummatul Jandal ligt ongeveer 450 kilometer van Medina. Vroeger zou deze afstand ongeveer 15 tot 17 dagen in beslag nemen. Dit was de dichtstbijzijnde grens met Syrië, ten noorden van Medina. De Banu Kalb, een tak van de Banu Khoza, woonde daar. En daar zou een zeer grote handelsmarkt plaatsvinden, georganiseerd door de Banu Kalb. Een van de redenen waarom het Dummatul Jandal heet, is omdat daar een fort lag. Dat is opgebouwd uit een speciaal soort steen. Met Dumma wordt ook wel een groot aantal ronde steentjes bedoeld, die zich op één plaats verzamelen als gevolg van een snelstromende overstroming. Het wordt ook wel Dumma genoemd met verwijzing naar de 2 zonen van Hazrat Ismail a.s., die Dumma of Dumman werden genoemd. Dit zijn in ieder geval de redenen die voor de naam worden aangehaald. Met betrekking tot wanneer deze ghazwa plaatsvond en het aantal mensen in het leger, zijn alle historici en biografen het er unaniem over eens dat dit plaatsvond in de 25e Rabiul Awwal in 5 Hijri. Met betrekking tot de reden voor deze ghazwa staat er geschreven dat tot dan toe alle verschillende veldslagen tegen de vijanden plaatsvonden in Medina en in het gebied van Hijaz. Dit was de eerste veldslag die op grote afstand van Medina zou plaatsvinden. Ongeveer op een afstand van 15 dagen reizen aan de grenzen van het Byzantijnse Rijk in Syrië. De achtergrond hiervan was dat vanwege de voortdurende nederlagen die de moslims hebben geleden en terwijl ze de groeiende kracht en macht van de moslims observeerden, waren de vijanden van het geloof op zoek naar een kans om de islam en de moslims volledig uit te roeien. Om hun plannen uit te voeren, begonnen de stammen die in en rond het gebied van Dummatul Jandal woonden, dat gelegen was in het uiterste noorden van Medina, dicht bij de grens met Syrië, een groot leger voor te bereiden om de islamitische regering uit te dagen. In feite was het niet alleen maar een uitdaging, maar het was om een aanval uit te voeren. Deze mensen zouden de handelskaravanen plunderen. En dus was het niet alleen een kwestie van een uitdaging stellen, maar ze veroorzaakten ook veel onrust en wanorde. Ze zouden de handelskaravanen plunderen en zouden pijn en lijden veroorzaken bij elke moslim die ze in handen konden krijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd op de hoogte gebracht van al deze acties van de stammen van Dummatul Jandal. Er werd dus besloten dat in plaats van dat de stammen van Dummatul Jandal een groot leger voorbereiden en een aanval lanceren op Medina, het beter zou zijn dat ze naar hun gebied reizen en ervoor zorgen dat ze zich verspreiden, zodat zij zich ervan weerhouden Medina aan te vallen en de handelskaravanen in vrede naar Syrië kunnen reizen. Met betrekking tot de voorbereiding ervan is het geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leger voorbereidde en het opdroeg te vertrekken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Seba bin Urfa Ghifari radiyallahu anhu als zijn plaatsvervanger in Medina.
en vertrok met een leger van 1000 man sterk. Ze reisden 's nachts en bleven overdag discreet. Een persoon uit de Banu Uzra was bij hen als gids voor de reis. Zijn naam was Madhkur en hij was een deskundige gids. Hij vertrok snel en koos een relatief minder gebruikelijke route, zodat de vijand zich niet bewust bleef van hun bewegingen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dummatul Jandal naderde, informeerde de gids de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat dit de weidegrond van de Banu Tamim was, waar hun kamelen en vee grazen. Hij zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij daar moest blijven en hij zou doorgaan met het verzamelen van meer informatie. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was het ermee eens en Uzri ging alleen om meer informatie te verzamelen. Hij zag bepaalde borden die erop wezen dat er runderen en geiten waren en ook dat ze zich verstopten in hun veilige plaatsen. Hij keerde terug en informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij had gelokaliseerd waar ze waren. En dus vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vandaar en viel hun vee en herders aan en nam er enkelen in zijn bezit. En de rest van de mensen van Dummatul Jandal renden weg. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kampeerde in het gebied waar deze mensen hadden verbleven en voorbereidingen hadden getroffen voor de strijd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef daar een paar dagen en stuurde verschillende militaire eenheden naar de omgeving. Deze verschillende contingenten keerden veilig terug en iedereen bracht een paar kamelen mee, maar ze konden niemand vinden. Alleen Hazrat Muhammad bin Maslama was in staat iemand gevangen te nemen en bracht hem terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg hem over zijn kameraden en hij zei: ze vluchten allemaal toen ze het nieuws hoorden dat je de vorige nacht hun dieren hebt gevangen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam predikte hem de boodschap van de islam en hij werd moslim. Met betrekking tot de expeditie van Dummatul Jandal zegt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: Dummatul Jandal lag vlakbij de Syrische grens en het was op een afstand van niet minder dan 15 of 16 reisdagen van Medina. De reden voor deze ghazwa was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nieuws ontving dat veel mensen van Dummatul Jandal zich hadden verzameld en bezig waren met het beroven en plunderen van anderen. Ze vielen voorbijgangers en karavanen aan en zouden hen storen door ze te beroven en te plunderen. Hiermee werd gevreesd dat zij hun blik ook op Medina zouden kunnen richten. En zo een bron van ellende voor de moslims kunnen worden. Een hoofddoelstelling van de militaire operaties van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was ook de vestiging van vrede. Het ware doel van zijn militaire acties was het vestigen van vrede. Daarom, hoewel de moslims van Medina niet direct in groot gevaar verkeerden door het plunderen en roven van deze mensen, drong de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam er bij de metgezellen op aan dat er een einde moet komen aan de diefstal en het onrecht dat daar wordt gepleegd. Daarom, op aanmoediging van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vertrokken 1000 metgezellen met hem om deze verre en zware reis te ondernemen. In 5 Hijri, tijdens de maand Rabiul Awwal, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Medina. Na een lange en vermoeiende reis van 15 tot 16 dagen te hebben volbracht, bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dummatul Jandal. Maar toen ze daar aankwamen, werd het vastgesteld dat deze mensen zich hier en daar hadden verspreid, nadat ze nieuws hadden ontvangen van de aanstaande komst van de moslims. Hoewel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar een paar dagen bleef en ook kleine groepen stuurde op zoek naar hen, zodat inlichtingen konden worden verzameld over deze onruststokers, verdwenen ze op zo'n manier dat ze nergens meer te vinden waren. Echter, een herder uit hun midden, die door de moslims gevangen werd genomen, accepteerde de islam op basis van de prediking van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na een verblijf van een paar dagen keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terug naar Medina. Met betrekking tot de terugkeer van Dummatul Jandal staat er geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 3 dagen bleef, waarna hij met zijn hele leger richting Medina vertrok en terugkwam op de 20e Rabiul Thani.
Met betrekking tot de redenen achter de expeditie van Dummat al-Jandal schrijft een auteur: er waren veel redenen waarom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze expeditie ondernam. Dit was niet alleen een strijd op zich, het was ook een kans om te leren van de omstandigheden in het noorden van het Arabische Schiereiland en daar aandacht aan te besteden. Een andere reden was om de verschillende machtscentra op het Arabische Schiereiland te beoordelen. Bovendien, met betrekking tot de resultaten en de uitkomst ervan, was de expeditie van Dummat al-Jandal zeer nuttig. Ze konden het hele gebied evalueren en dit was het doel, dat zij het land konden oordelen en om ook een einde te maken aan de onrechtvaardigheden die daar plaatsvinden. Niettemin schrijft hij verder: de strijd die niet plaatsvond was een zegen van God, omdat het de weg vrijmaakte voor toekomstige successen en overwinningen voor de moslims. Dit was een militaire campagne, die in werkelijkheid was om elke mogelijkheid van een oorlog in de toekomst te voorkomen. Eigenlijk is deze stap genomen om een einde te maken aan de mogelijkheid van een strijd die zich in de toekomst zou kunnen afspelen, omdat veel Arabische stammen in deze regio de intentie hadden Medina aan te vallen. Bovendien was dit ook een politieke manoeuvre, waardoor elk potentieel voor toekomstige aanvallen teniet werd gedaan, omdat ze de kans wilden benutten om Medina aan te vallen, als gevolg van de tijdelijke tegenslag die de moslims hebben geleden in de slag van Uhud. Een ander aspect van deze strijd was dat de Arabieren hun psychologische moedeloosheid moesten overwinnen, dat ze het Byzantijnse Rijk nooit zouden kunnen aanvallen. Het had een grote psychologische impact op hen en het idee dat ze het Byzantijnse Rijk nooit zouden kunnen aanvallen werd verwijderd. Ze moesten praktisch begrijpen dat hun boodschap voor de hele wereld was en niet alleen beperkt tot het Arabische Schiereiland. Deze expeditie verzekerde hen ook. Door onmiddellijke en beslissende actie te ondernemen, door middel van deze wijze manoeuvre, was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in staat vrede te vestigen in de islamitische staat. Hij slaagde erin de situatie onder controle te houden en keerde het tij in het voordeel van de moslims. Op deze manier verminderden ze de doeltreffendheid van de voortdurende moeilijkheden waarmee ze te maken kregen en die hen omringden, zowel intern als extern. Veel tegenstanders hebben door deze expeditie een stapje terug gedaan en ook de hypocrieten trokken zich terug. De hypocrieten raakten ontmoedigd en deden een stap terug. De Arabische Bedouinen trokken zich terug. Hierdoor hadden de moslims de kans om de islam en de boodschap van God de Almachtige te verspreiden. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft uitvoerig onderzoek uitgevoerd in het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In dit verband schrijft hij: deze ghazwa was de eerste in zijn soort, waar het primaire doel, of op zijn minst het hoofddoel, de vestiging van vrede in het land was. Er was geen directe ruzie tussen de mensen van Dumma en de moslims. Ze waren zo ver van Medina, dat blijkbaar de angst dat ze zo'n lange en inspannende reis naar Medina zouden ondernemen en schade zouden berokkenen aan de moslims geen echte bedreiging vormde. Dus in werkelijkheid was er geen andere reden om zo'n moeilijke reis te ondernemen, van 15 dagen tegen hen, behalve dat de plunderingen en beroving die zij begingen en hun lastigvallen van onschuldige karavanen en reizigers ten einde zouden komen. In werkelijkheid was deze reis van de moslims voor de openbare vrede en de algehele stabiliteit van het land, en er was geen enkel egoïstisch motief. Bovendien is dit een praktisch antwoord aan die mensen die volledig, door middel van oneerlijkheid en onrechtvaardigheid, beweerd hebben dat de vroege militaire campagnes waarmee de moslims zich bezighielden onder het bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvallend waren of werden gevoed door egoïstische motieven. Eén resultaat van deze ghazwa was dat de mensen van Dumma ontzag kregen en zich terughielden van hun opstandige plannen, en onderdrukte reizigers werden van dit onrecht verlost.
Ten tweede werd de islam in zekere zin geïntroduceerd aan de grens van Syrië, waar moslims tot nu toe alleen bij naam bekend waren, en de mensen waren zich totaal niet bewust van de waarheid van de islam. Als gevolg daarvan werden de mensen in deze regio zich tot op zekere hoogte bewust van de praktijken en waarden van de moslims. Een groep christenen bewoonden ook de omliggende nabijheid van Dummatul Jandal. Overleveringen specificeren echter niet of de rebellen tegen wie deze expeditie was gericht, christenen of afgodendienaars waren. Door de omstandigheden kan echter worden aangenomen dat deze mensen misschien afgodendienaars waren, want als deze campagne gericht was tegen de christenen, zouden historici er zeker op hebben gezinspeeld, en Allah weet het beste. Niettemin is uit deze expedities bewezen dat ze het kwaad en het onheil van de vijand en hun slechte bedoelingen moesten stoppen. Ze werden uitgevoerd om een sfeer van vrede en harmonie te scheppen. En niet om bloedvergieten of onrechtvaardige bezetting te veroorzaken. Nog werd het uitgevoerd om de vrede te verstoren. Deze incidenten weerleggen de beschuldigingen tegen de islam en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, omdat er geen gevecht plaatsvond en ze vreedzaam terugkeerden. Er was geen verlies en dankzij dit vestigden de moslims vrede. Het waren niet alleen de islamitische handelskaravanen die van deze vrede profiteerden, maar ook niet-islamitische karavanen. Hiermee zijn de incidenten met betrekking tot deze expedities afgerond. Ik zou nogmaals de aandacht willen vestigen op gebeden. Bid dat Allah de Almachtige vrede mag vestigen in de wereld. De vrede waarvoor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens zijn leven ook grote inspanningen heeft geleverd. Dit was het doel van zijn komst en de leer van de islam. Dit kan echter alleen worden bereikt door de bijzondere genade van Allah de Almachtige. Daarom is er een behoefte aan gebeden hiervoor. Het lijkt erop dat wereldse mensen uit zijn op hun eigen vernietiging. En het lijkt erop dat er geen zicht op vrede is. Ook zijn de inspanningen tegen moslims in het Westen enorm geïntensiveerd. En het lijkt erop dat dit in de toekomst zal blijven groeien. Om zichzelf te redden moeten de moslims zich verenigen en zichzelf hervormen. Mogen Allah de Almachtige de moslims in staat stellen dit te begrijpen. In moslimlanden, bijvoorbeeld Sudan, begaan de moslims zelf onrecht tegen moslims. Bid dat Allah de Almachtige hen in staat stelt vrede te vestigen. Dit komt omdat ze het doel van hun geloof zijn vergeten. Ze vermoorden hun eigen medebroeders. Het is om deze reden dat niet-moslims ook onrecht begaan tegen moslims. Mogen Allah de Almachtige hen in staat stellen hun volk te dienen, in plaats van hun eigen ego te dienen en hun eigen belangen te vervullen. En in plaats van de vrede te vernietigen, mogen zij degenen worden die de vrede vestigen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا
إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله